Het CDA en Neder-Betuwe heeft het plan gelanceerd om de voormalige kerncentrale in Dodewaard in te gaan zetten voor duurzame energie. We staan hier bij de kerncentrale in Dodewaard. Daar hebben we een plan voor gepresenteerd naar aanleiding van het nieuwe programma voor het CDA. En daarbij kwam naar voren van wat gaan we nou doen met die grote lelijke doos in Dodewaard. We hebben het idee om daar zonnepanelen op te gaan plaatsen en ook eromheen. Het is een doos zoals jullie kunnen zien aan de achterkant. Er gaan wat ideeën ook op om zonneweiders toe te passen, windmolenparken, noem maar op. Alles in de visie vanuit verduurzaming, waar iedereen toch ook wel mee bezig is. En de kerncentrale zoals die achter ons staat, die moeten nog een aantal jaren staan voordat die ontmanteld kan worden. En van daaruit denk ik dat het beter is om van iets misschien negatiefs vanuit het verleden iets positiefs te maken. En die ruimte gebruiken we nu toch al. Stel nou dat je hier een mooie zonnefabriek zou kunnen maken. Opbrengsten gegenereerd kunnen worden. Nou, wat zou je dan daarmee kunnen doen? Die zou je daar een stukje van de bekostiging van het ontmantelen kunnen mee realiseren. En daarnaast is het ook nog positief voor onze gemeente Neder-Betuwe. De reacties die we gekregen hebben op ons plan om de kerncentrale te verduurzamen, nou, die zijn legio. Onder andere een van oud-wethouder Martin Schuurman. Die blijkt al met de directie van GKN in gesprek te zijn geweest over de verduurzaming in de komende periode. Om geld te kunnen toevoegen aan het sloopfonds. Nou, wat wij dus willen, daar zijn we dus al mee bezig. Dat heb ik deze week al gedaan. Ook aan de overige fracties het initiatief doorgestuurd met het verzoek of we in gesprek kunnen komen. Zodat ik ons voorstel kan toelichten. Om dat vervolgens als raadsbrede motie bij de klimaatnota in februari te behandelen. Op dit moment wordt er ook contact gezocht met de provincie en de regio. Dat was er al, maar daar gaan we steeds mee door. En we krijgen ook steeds nieuwe mensen die eigenlijk zich bij ons melden en die het initiatief willen ondersteunen.